Dit programma wordt mij mogelijk maken door Racing Wooncentrum en U's Energielabel. Van een kapje. Ik ben aan het werk. Hey Rutger, my working class hero. Hey. Hoe is het? Bueno. Bueno, altijd maar bueno, saaie kloot. Is dat druk, Joert? Ja, best stritten. Dan nog wat sorteren, bestellen en huiswerk. Zo, genoeg het wand dus door. Hey, maar ren even maar weer mij, dan liet ik die wat zien. Sorry, ik confirmeer je wel in Del. Prima jongen, prima. Maar liet je net gek maatje door die slaven erin. Alsjeblieft, jongen. Maar zo haast het de boppen om te leren. Ik kan het volgen. Dat robst zo altijd, hè? Jongen, doe maar om die squallen tinken. En als je die huiswerk net maakt, dan Ja, komt wel. Straks, oké? straks aasdaal. Dan hing het van gemakzucht om elkaar, Rutger Brouwer. Als ik zou leren koers die, dan wist ik het wel. Harry, dan nou even hegesief. Dat kist toch best. Als je aan studeren gist, dan mag je die best ik wel. En als je aan het werk is, dan is het al helemaal niet meer zo vanzelfsprekend. Wanneer had die wiskunde-repetitie? Tiesje? Nou, dan zoek haast maar naar zo'n slag. Ja, wat vies al? Hoe wie het, Jood? Had die na je meest niet de pastorie al betalen? Oh, en de Sligro mailde of die bestelling klapte, want hij die volle hegere zoos. Wat zeggen Jood eten? Die rappels? Die hebben de hele week al net hoorn, hè? Dat geeft je de kaart in het rok te waaien. Nou, zal ik nog even koffie zetten? Pieter Sjoukje bellen bij jou in de kamer. Cindy? Ik zeg wel dat het net een ledmaatje, hè? Hey, Nee,
Wat is het? Gewoon, wat leren. Zou het u zo gaan van de weekend? Vinst? Nou, best wel. Met pokkenwiskunde erbij. Ja, zo trouwens is net zo moeilijk, hè? Nee, dorst makkelijk praten. Ik snap er echt geen hol van. Is het mij te helpen? Ja, hoor ik misschien. Ik zal vanmiddag naar een Olivier. En die is belangrijker als ik. Nou, ja. Ik ga maar met haar praten. Morgen kom ik alleen bij die. Vrienden, echte vrienden, ze helpen elkaar altijd. Maar je hoort het even net. Al toe, Rutger, dan blijf je altijd mijn beste vriend. Dan help ik die, maar heb je toch hier met les te noemen? Ik heb er wat over een melodielijn bij die, maar het is nog net oké. Ja, leuk. Zal ik erbij jongen? Gewoon Sabbat, zonder wudden. Ja, ik weet nog net dat ik dat wil. Hoor ik misschien. Nee, dat denk ik er nog maar even naar, professor. Hij zit hem naar de stad. Kennen we, zo laat is het nog net. Ja, prima. Oh, kak. Ik zwom eens naar Olivier. Sorry. Oh, nou, dan net. Maar ik wel. Hey, Jody Moon. En wiskunde, hè? Yo, ik kom wel. Beste. Wat is het? Pieter Sjoukje. Zal ik jou van Jan napraten? Hè, wat dan? Je was zondag Jon op visite. Jong. Ja, Ik ken Jong net. dat was dikke mooi. We hadden niet eens krijg nog een honger. Ik ben het werkje. Lieve jongen, het is sneeuwend en jong. Was er nou alle jongen op jou? Jong wel. En wat was er dan? Ik moet wat bestellingen nou rond. Hier in de warp. Ik wou eens geen jij dit nou wat ham had. Nee, klanten. Boet niet. Naar je klanten. Nou ja, doe daar maar heen dan. Dan bel ik hem al aan. Strak. Hoe lang is het in? Paar dagen. Maar hij is ik nog net helemaal klaar. Hoewel. Misschien liet ik hem ook wel zo. Bang dat ik hem meer om vernielen zou verbeteren. De Vliegende Hollander. Dat zou ik kennen, maar dan wordt het de Flying Greek. Griek? Ja, dat is juist wel, jongen. Mythologie, dat is toch die hobby? Oh ja. Die jongen die het vleenenkoor. Maar die zeest wat. Heel goed. Hij ziet met zijn heid in de gevangenis. Tuurlijk. Icaras. Precies. En zijn heid jitten. Daedalus. De jaren zitten ze in de cel. Daedalus wie een uitvinder. En zo slaagt het hem om hem stel vleugels te maken. Bjukken. Van vogelveren. En waar die vogelveren en bijen was, liemen ze dat vast onder recht voor hemzelf en Icaras. En zo konden ze voor het vleren. Maar hij mocht net te heeg. En net te leeg. Bij te leeg, dan zoen de wjukken wie het worden en zoen ze te zwier worden. Maar bij te heeg, dan zoen ze te dicht bij de hitte zinnen komen en zoen de bulderanen. Maar Icaros. Icaras vond het geweldig in de loft. Dat er dat vergeet en toch te heeg vleeg. Toen smolt de boel. En gaat stikken. Eerder verongelukken. Ja, vanzelfs. Als dat van San Hicht in de zee staat, dat libbes net. En hij vleeg achter zijn heid. Dus pas toen die naar een skof komt, zeg toen hier de trouw wat er gebeurd weer. En Daedalus helle Icaros uit het water en had hem op een eiland begroeven.
Dat eiland dat heet Ikaria. En het eiland bestaat echt. Ja, wist je zeker. Ja, zeker. Het is een mooi eiland. Kijk, dit heb ik dus gewoon heel goedkoop gekocht. Oh, dat shirt is wel leuk. Ja. Oh, die broeken zijn... Wacht even. Hé, hey, Lotte! Jildau, wat zit soms naast mij? Oh. Wie is dat nou dan net? Sorry, Jildau. Lekker weer aan te shoppen, hè? Wat heb je allemaal gekocht? Oh shit. Shirtje. Wauw, geil setje. Gaal sletje? Ik zeg setje. Het shirt doet het echt goed bij de broek. En do, leuke ding kocht? Nee, ik heb ook niet zoveel tijd. Hé, hey, die leuke jongen hè, uit onze klas. Die bij jou in het dorp woont. Klaas? Nee, Rotge? Rutger. Ja, die. Ja, die ken ik al heel lang. We boarten al op de kleuterskwallen. Lekker ding. Mag ik zijn adres? Hij werkt aan de borren. Zijn hij had een SRV-wijn. Ze rieden de winkel. Dan moet hij vaak in mijn werkje. Oh, dus hij heeft geld? Ja, met jou draait lieke het weer uit. Oh ja, een uitgaan zeker. Nee, maar muziek. Hij had al lief van die apparatuur en zo, om zelfs muziek te maken. Vet! En ik kan nog het zingen. Dan gaan we samen een hit maken. Hij ziet het net zangeres, hè? Oh. Ja, ga je mee naar huis? Hoi. Ja, nou, ik zie je. Hoi. Doei! Hey. Hey, wist je waarom? Ja, ik wil er geen Olivierrest. Wat dacht dat? Even het speelkleer pakken. Ik ga nog een rit zien. Jong. Het is sneu. Het is net alle dagen feest. Nee, ik red het wel. Oké. Nou ja. Hey, hoi. Hoi. Hey hoi, nog even hoe dit Ine noemen. Was er nou wel of net een zangeres bij hebben? Oh, dat Jim, ik had er zo'n nijtocht. Ik ken nog wel een mooie tekst bij meidje. Ja. Dat is misschien wel een idee. Maar dan wil ik een tekst jongen. Ja, maar... Want dat kind het beste show als zijn eigen tekst is, jongstommers. Dan komt het echt van binnen nuts is maar. Ja, dat is weer. Praat. Dus ik zong bij dat noemer. En zullen we dan voortzetten of we net wat meer meidjes kennen? Wat een enthousiasme in. Ja, dat mat ik. Dat is het hele werk, nou. Ja. Ja, nou, we kunnen wel eens even zien. Joen? Jong? Of was het oors? Een date? Ik? Nee, hè? Oké, dus ik de Joen om jou gaan horen. Ja, is goed. Oké, hoi. Hey, hoi. The wind won't catch my dreams tonight. There's always... Ja, kist ik wat heger? The wind won't catch my dreams tonight. En service, lag het dat echt? Ja, ho eens even, dit is mijn eerste keer. Was het een beter in je fine kist? Ja, rustig. En beter in hier wik zeker. Kist het ook wans? Nou, nee. Kloot net. Het naaie famke misschien. Of, nou, nee. Kaya? Kindersjongen. Nee. Ik jij de haar van een week opscheppen van wol. Bloed ze begon te jongen. Oh, dat was net wieten. Het is wel mooi, Famke. Nou, echt aardig is ze net. Jaloers nevens mij. Ze neemt mij van een week een sletje. Do? Ja, kun je die voorstellen? Vies je mij een sletje? Nee, toch? Nee, hè? Nee, echt, hè? En hoor een keer was we hier leuk doen. Halen we terug. Ik traap je er net in. Maar goed, dit is ik nou net super. Ja, het
komt wel. Misschien moet het gewoon wat serieuzer aanpakken. Hoe dan? Nou, gewoon. Mijn drummer, een gitarist. En bas en toetsen? Vet, een echte band. Ik jong, door het keyboard. We alleen nog een drummer, een bassist en een gitarist nodig. Kistozen? Nee, maar we organiseren gewoon van de oefendagen. Audities? Ja, en de beste zie ik je weer eruit. Maar we moeten wel namen haar. Wist je al wat? Jee, nog moet ik je alles bedenken. De New Faces, is dat wat? Start Me Up. Dat was een festje wat is hard vroeger zo. Van de Beatles leer ik. Ja, moet het Engels wezen? We weten heel dan net of we wel in het Engels jongen. En het moet wat spannender, wat geheimzinniger. Ik weet het. Icarus. Icarus. Die jongen die het vleenen koer. En wij vleenen ook. Hoe de galven van de muziek. En Icarus, wie van dezelfde leeftijd als dus. En het slag hem om een stel vleugels wjukken te maken. Dat door de voortvleenen koer uit de gevangenis. Wow, ladies and gentlemen, we proudly present Icarus. Ja, dat klinkt goed. Op Icarus. Op us. Ja, op Icarus. Nou, is dat ik wel klein. Wat is straks van mijn eigen klein? Ja, zet je? Ja, heel leuk. Waarom doen wij wiskunde? Wiskunde, je wees. Hey, dus dan jonge vrouw alleen terug het zuster en dan brengt ze mij land naar Hoesta. En op Hives en Facebook. Ja, en de site van Squall, dat helpt echt. En Virgil van Beek van muziek. Ja, goed idee. En dan kunnen we zelfs ook nog wel... Hoi. Hey, Rutger. Hoi. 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 Dit programma waard mij mogelijk maken door Racing Wooncentrum en U's Energielabel.